Een hele goede morgen. Welkom bij Nieuwe Ups & Down. Ik heb vanmorgen Jordi al naar school gebracht. Dat was niet een hel, maar het was gewoon druk. En ja, ik heb gewoon echt veel moeten doen in een korte tijd. En ja, dan heb ik gewoon geen tijd om te filmen. Plus, er was ook geen parkeerplek bij school. Dus ik heb hem op de busplaats moeten zetten. Omdat dat dichtst bij de deur is. Want Jordi had buikpijn. Dus ja. Dus die is naar binnen gelopen. En ze verschoonden hem daar gelijk. Dus dan is het goed. En nu is het zo dat Liam en Sam gewoon lekker aan het spelen zijn. En ik ga zo dadelijk een keer een fruitje maken. En dan... ja. Ik ben er nog steeds wel moe van hoor. Maar ik heb wel heel vast geslapen vannacht. Dus dat is wel goed. Maar goed, ik ga heel eventjes baby TV aanzetten voor de kinderen. En dan kan ik dadelijk op mijn gemakje fruit maken. Die gaat vallen. Ja. Je kan niet Sam wegduwen. Dat gaat niet. Mama heeft genoeg ruimte dat jullie allebei hier kunnen zitten. Maar wel delen. Je bent moe, hè? Kom eens goed zitten dan. 1, 2. Samen zitten. Samen zitten. Ik weet het hoor, maar ik ben echt wel een kamer geweest. En ik had geen haartjes. Dus ik hoef niet gecontroleerd te worden. Kijk jij niet, Jan? Hallo! Nee, nee, mag niet. De kindjes zijn aan het spelen. Daar zit Liam, daar zit Sammy. Ik ben ondertussen aan het eten koken. Wat eten we vandaag? Stront met stripjes. Nee, we eten geen stront met stripjes. We eten boerenkool met rollade. Dat is wat we eten. Ik ben er nu al aan het maken, want dan ben ik straks, als jullie thuis is, heb ik alle tijd overal voor. Dat de eerste dag voorbij is. Ik denk, nou, dan doen we daar zo eventjes. Dan, ja, heb ik het in ieder geval alvast klaar. En ik ga nu heel even plassen, want dan plast ik een broek. En dan is daar weer tijd voor de jongens boterham te geven. En... fles, mensen, Sam een fles
En dan naar bed. Ben jij wakker? Hi. Ben jij wakker? Jee. Hij is wakker. Er is nog iemand wakker, maar die is nu zo gereinig. Ik ga even Sam naar beneden brengen. Zorgen dat hij aangekleed is. En dan de chagrijn pakken. En dan gaan we zijn broer halen. We hebben Jordi opgehaald. En die is niet meer zo chagrijnig als dat hij was. Ik ga even drinken maken en een flesje voor Sam. En ja, dan dingen doen. Papa is eventjes een manicure aan het geven aan Sam. Liam is daarna aan de beurt en daarna is Jordi ook aan de beurt. Hebben Jordi vanavond geholpen? Hij had ontzettende buikpijn. Het was gewoon echt niet grappig meer. En ik film hem dan ook absoluut niet natuurlijk. Ik heb de wasmachine aanstaan. Want ik ben ook nog eens ondergekitst. Ook nog door Sam. Maar die is niet ziek of zo. Die heeft gewoon waarschijnlijk gewoon te vol gezeten met eten. En dat is niet erg. Dus ik heb mij gewoon moeten kleden. Maar ja, Jordi die heeft echt heel erg buikpijn gehad vanavond. We hebben hem geholpen. We hebben geprobeerd hem rustig te krijgen. Niks werkte. Niels die is nu met hem in bed. Mijn wasmachine staat nu ook aan. Onder andere voor... Ja, er is een bepaald, zeg maar, herrie die hij maakt. En ik heb twee andere kinderen nog slapen natuurlijk. Dus, ja. Want dat geschreeuw gaat namelijk door merg en been. Het is niet zo dat hij dan binnen 5 minuten weer rustig is. Dus ja, Niels die ligt nu met hem in bed dan. Ik ga je daar ook even opruimen. Maar het is echt pittig. Het is echt pittig. Een hele goede morgen. Ik heb net Jordi naar school gebracht. Ik moest even de juffrouw vertellen dat hij gisteravond buikpijn had. Dus daar moest ik even uitleg over geven. Of ja, uitleg over geven. Even vertellen wat er gebeurd was. Want dat is belangrijk. Het is namelijk belangrijk dat we weten dat als hij buikpijn heeft gehad de avond ervoor, dat het kan zijn dat hij of helemaal doorloopt of heel veel buikpijn heeft of dat hij juist niks heeft, maar dan weet zij in ieder geval wat er, ja. Joef! Joef! Stoppen nou! Zit ze helemaal, Sam helemaal af te labberen. En Sam vindt dat niet erg, maar ik vind dat wel erg. Joef, kappen nou! Stoppen! Joef, naar je plaats. Kindercrash. Maar goed, ja, dat is in ieder geval wat ik heb gedaan. En ondertussen was Sam helemaal over de zeik. Nou ja, dat kan, dat mag. Dat is gewoon zo. Maar toen ik onderweg naar huis was, was het alweer goed. Dadelijk moet ik fruitje weer een keer gaan maken. Oeh.
En ja. Daar staan ze hoor, de Bambi-bende. Die is niet van jou. Nee, die is niet. Ho, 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 ho. Je hebt die van jou ergens anders neergelegd. Die is van Sam. Die is niet van jou. Rat. Ja, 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 ja. Het is goed met jou. Nee, niet in je mond, Sam. Kindje ligt op bed. Ze hebben brood gehad, fruit gehad, alles gehad. Ik ga even eten en serie kijken. En dan ga ik het eten maken voor vanavond. We eten vandaag kip tandoori. Gewoon in het bakje. En ja, dat is wat we eten. Dus daar ga ik daar mee aan de slag. Maar eerst even zelf eten. Voor degenen die niet tegen wondjes kunnen, die moeten nu eventjes zo'n 30 seconden doorskippen. Ik heb mijn kop gestoten tegen een ijzeren ding aan. Precies op de punt. En ja, dat. Ik had Jordi opgehaald van school. En Liam was aan het vervelen. Ik had Sam en Jordi al naar binnen. Maar Liam die was weer naar buiten gelopen. En hij is echt aan het vervelen vandaag hoor. Echt heel vervelend. Maar goed, oké, prima. Ik wil dat kind pakken om hem de weg te wijzen. En ik buk voorover. En ik ga gewoon zo, wup, bam, op een ijzeren pin. Ik denk dat ik hersenschudding heb. Dat denk ik. Ondertussen heb ik wel de kinderen drinken gegeven. Dus die zijn gewoon voorzien. Maar Niels is wel nu onderweg naar huis. Want ik ben Nokkie geweest. Dus ja. Slimmer om Niels thuis te laten komen. Maar goed, nou dat is het dus. En nu ga ik even niet meer filmen. En wachten tot het Niels thuis is. En ik weet niet wat ik ga doen. Nou, dit is dus de bult zoals hij nu is. Het is een flink ding. Het doet ook echt heel veel pijn, moet ik zeggen hoor. Het is niet alleen dit gedeelte. Het is ook hier zo helemaal buts. Ook als voorover bukt, dan kdunk, kdunk, kdunk. Dus ja. Niels is er straks naar huis gekomen. En die heeft alles overgenomen. Dat was ook echt nodig, want het ging niet. Kindje liggen nu op bed. Dat heeft Niels ook allemaal gedaan. En ja, ik ga op tijd naar bed vanavond. Deze vlog is weer ten einde. Gelukkig voor mama. Want deze vlog is niet zo'n mooi einde voor mama. Maar ja, dat komt ook alweer goed. Gelukkig heeft het steuntje aan de muur niks. Jij bent echt erg. Ja, maar in ieder geval bedankt voor het kijken en tot de volgende. Tot de volgende.